het wel heel leuk, want er zijn sprekers en ik wil heel graag wie het sprekers zien. En ja, wie het circus. Ja, en inderdaad al je circusactiviteiten. Wat heb je er al geprobeerd? Ik al even op de steltenwest. Ik ken dat wel, maar dit is een net zo goed wens. Springen, balanceren en flingeren. Bij uit Kalm en omkrieten koen haar een sneunte midje uitlebje in het centrum van het dorp tijdens het Bennencircus. We hebben vanmiddag het kindercircus Saranti, die komen uit Ljouwtwijk. Die hebben gevraagd dat ze voor de band wat willen organiseren. En dat doen ze wel. We hadden zelf nog even een springkussen weer regelen en het is nou wel aardig druk zat te zien. Dus dat werd een succes. Het circus is onderdeel van het Kalmer Kaasdagenprogramma van maar liefst 11 dagen lang. De bangeniertje er in het Sintje volop van. Nou, wij willen charity worden. En dat wil je op je gezicht. Nee, op de wangen. En hoe ziet dat er ongeveer uit? Ik heb geen idee. Nou, dat moet mijn zus even opzoeken. Zo, En als ik dan meer dingen in je dien? maar dat ronddraaiend ding. En op die kleine fiets, En hoe gaat dat? net makkelijk. Dat wie erg moeilijk. En wat is zo moeilijk aan dan? Je hebt geen evenwicht. En haast letter echt nou zoiets van, nou, misschien wil ik letter wel in het circus werken. Ja, dat wil ik eigenlijk echt wel, maar ik wil echt heel graag letter een danser worden. Maar circus en dansen past ook wel een beetje bij elkaar. Jawel, dus eigenlijk is echt wel een beetje beide wezen.